Ja, mensen, welkom terug bij weer een nieuwe aflevering van Train Simulator 2016 inmiddels. Ik heb een nog een ding, maar ik heb even de passagiers open. We zijn aan de rij van deze DB, thuis train de DB, BR-1. Even zijn aan. Ja. Vervolgens staat er niet op de hangar van. Zal hangar centraal. Even kijken in het pantograaf staat omhoog. Heeft de cruise control, dus we mogen op de 40 uitrijden. AFB. AFB. Dus dat moet 40. Je hebt hier verder de SIFA's, de Duitse dodenman, die moet je 1,5 minuut bevestigen. Dat vind ik iets te veel met goede werk in de PCB. Zoek je zo'n wasselvriendel systeem. als het ware. Even kijken. Verder is de trein ook eentje. Hij heeft gewoon een soort van aparte koppeling eigenlijk. Ja, zo'n trekker. Beetje onze combinatie vanaf hier gezien. Even kijken. Ja. De passagierland zegt, kijk, niet heel veel bijzonders volgens mij. Een beetje oude blok. Hé, wel goed, vertrek eruit. Het is niet zo'n ene vertrek die ergens moet geven. Ja, zo'n pak wordt meestal zo'n goede bij de maat, zo'n
gaan. Misschien dat ik echt op die 80 bij 60 fps opnemen. Misschien nog even. Verder een keer mee kan doen of zo. Deze combinatie is een special. Misschien heb ik dit hier gehad. Of vet, kijk dan joh, dit gaat helemaal richting Berlijn. Zo gaaf is, kijk. Ik ga het zo goed op hebben. Hier heb je een rangeerterrein. Er komt zo meteen ook nog langs. Heel veel treinen staan hier. Heel Duits of groen staan hier, dus ik zal het zo aanrijden. Hij gaat volgens mij via dit. Deze is een video van.
gezegd, dus het is meestal hard gevaarlijk, maar ik kan zo'n snelheidsvertraging. Oh ja, en ik wil trouwens nog een keer naar Köln rijden, of Köln, hoe je het noemt. Dan heb je echt een Köln, die grote kerk. En nog 30 km per uur binnen rijden. En nog een andere route, dat is door China. En dan mag je 350 rijden. Oké, dan moet je echt even een snelheid maken. Dus ja. Ik denk dat we met 10 seconden wel mogen vertrekken. Of kijk, ik denk dat ik deze video wel gelijk upload op mijn kanaal. Ga ik YouTube nog verwerken of werken. Het goede kort tijd wordt en daarna ga ik nog uploaden als het ware. Kijk je video, like, geef een reactie, want ik ga natuurlijk al jullie comments behandelen. En heb je een vraag of zo, stel je beneden in de comments, want ik wil het natuurlijk graag helpen. Ik denk dat bij de 50 seconden zit dat die deuren dicht worden gegooid. Dus 49. 50. Ik zal zo hier eens op het scherm laten zien. Dus ik vind het best wel goed. Ja, zoals een software namens ook een. Ik vertel het er straks wel. Het lijkt inderdaad te veel. Dus, kijk ze aan. You have successfully picked up a size. Nou, ik ben waar hier toe. Ik ben er al.